Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Ik wil graag chips ha, met ranje. Maar dat mij weer net van Cornelia, want dat is net zoen. Nee, ik krijg ballen met stintjes. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Ballen met stintjes. Ja. Janna Joe is Joet bij Romke en Tomke. Het is mooi waar en ze wordt je boeten in de tuin. Daar komt Cornelia. Tomke en Jannejoe. Wil je een stukje bal en een glas melken? Ik wil chips en ranja. Nee, Tomke, wij eten no bal. Maar we dan in de tuin op het gas eten, Cornelia? Oh ja, hoi, picknicken. Ik wil echt picknicken. Ik zet die pakje hoenderbrokjes wel op het gas, Romke. Cornelia gaat in de keuken. Ze neemt 2 bruine stukjes ballen uit de ballenpoeder. Ze smet er een beetje boter op. Ze doet de stukjes ballen op elkaar. Zo. Met een plakje cheese ertussen. Dan snijdt ze de ballen in 2 stukken. Zeg, Jannejoe, een stukje bruine ballen met cheese voor die. Lekker, Cornelia. Ik ben gek op cheese. En een stukje bruine ballen met cheese voor die, Tomke. Ik wil geen cheese. Ik wil hagelslag op de ballen. Eerst een stukje ballen met cheese, Tomke. En als dat ophast, krijg je nog een stukje met hagelslag. Was je hem eerst even de handen? Als Janna Joe en Tomke de handen wasken gaan, gaan ze in het gas zitten en begint te eten. Cornelia verdwijnt weer naar de keuken. Romke zit ernaast, mij zijn bakje met brokjes. Janna Joe neemt een grote hap van haar ballen. Je maar lekkere ballen, Tomke. Dat helpt Cornelia bij de bakker. Uw bakker had een hele protte ballen. Ja. Tomke neemt een grote hap van zijn stukje ballen. Hij kookt en kookt. Hé, er zitten stintjes in de ballen, Janne Joe. Pruw maar. Janna Joe neemt nog een grote hap van haar ballen. Ze kookt en kookt. Zitten er bij die ook stintjes in de ballen, Janne Joe? Ja, maar dat ben geen stintjes, Tomke. Nee. Wat ben het dan? Nou, dat ben er kereltjes. Shitjes. Die komen van planten en van die shitjes maakt ze ze weer mogel. En die bakt de bakker in de ballen. En die ben heel zoen, zei het mem. En dat is goed van poepen. Nou, dan zitten ze in mijn hoenderbrokjes. Ik kan echt heel goed poepen. Tomke eet het cheese van zijn stukje ballen. En dan begint er in zijn ballen te peuteren. Hoe doe je nou, Tomke? Ik zie je de steentjes, de shitjes uit de ballen. Zo, ik haal een heleboel. Hij rent de tuin in. Bij een stukje zwarte groenbloed steen. En dan stoppen er de kereltjes één voor één in de groen. Tomke, waarom doe je dat? Als de shitjes groeien, krijgen wij nieuwe ballen, Romke. Is dat net prachtig? Ja, ik wil echt nieuwe ballen. Janna Joe ziet het ook de kereltjes uit haar ballen bij. Ze stoppen ze ook in de groen. Aan de kant, want je met de hoenderbrokjes, dan kunnen die echt groeien. Cornelia komt de tuin in met 2 bekers molken. Heer, wat shot ze daar? Wat doen ze daar in die zwarte modder? En wat shot die ballen eruit? En ze poer zwarte handen. Hé, wat doe je hem nou? Wat ga je met de ballen doen? Wij stop je de kereltjes van de ballen in de groen. Ja, dan krijgen we nieuwe ballen. En nieuwe hoenderbrokjes. Oh. Wat mat ik nou met hem?
In het tuin kun je nieuwe ballen groeien en heb je in brokjes. Die kereltjes in de ballen binnen om op te eten. Dat is volkorenballen. Ze binnen net om in de tuin te stapjen. Krijgen we nou een stuk ballen met hagelslag? Ja, als je me eerst die vieze modderhanden wask je. En beloven de stikken ballen mij alle kereltjes op te eten. En ze net in de grond te stapjen. En dat beloven ze. Geloof. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De Sint. Als deze Sint er sterk is, dan kist ze van me krijgen. Hoeveel vindt er binnen dit? 1, 2, 3. Oh nee, toch niet. Het zijn er maar 2. Ja. Pier was zo graag een mobieltje, ha? Maar zijn heid vindt het te duur en net nedig. Nee, hij weet wel wat oors. Oh, kist voor nijween. Dat komt net goed. Huh? Och, Romke. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een ouderwets mobieltje. Heid mij gek een mobieltje. Oh, ik een mobieltje. Waar gaat er dan nog meer in? Nou, heid dat in? En mem had in? Ik wil ook wel in, ha. Oh, jongen, wat maar stoon op mijn mobieltje. Bel je vanzelfs? Ja, maar wat hast dan nou te bebeljen? Waar zoest al bel je, matten? Marieke? Had Marieke ook al een mobieltje? Nee. Maar misschien krijgt zij dan ook wel in. Ik prakkeseer er net door. Je ben je maar 4 stappen van elkaar af en je sjoggelkoor alle dagen. Dat heel lang geen doel, dat beljen. Boven dat, het kost het echt nog hand voor jild. Nee, hè, je rijdt hem samen. Hoe dan? Hoe dan? Wat bedoelst? Je kunnen dus gewoon met elkaar praten. Ja, maar als wij nou belje willen. Nou, dan neem je maar een paar blikjes. Blikjes? Ja, blikjes. Ja, dat dienen wij ook doet we bij me. 2 lege groenteblikjes en een touw ertussen en kleer. Dan haast een pracht van een telefoon. Sjom maar even bij mem. Die had Griff nog wel een paar blikjes lezen. En dat is Exa. Zo, alsjeblieft. Yes. Pier kreeg het van zijn mem 2 hartstikke lieke sigarettenblikjes. Krekt wat er neder gaat. Mooie speaker slacht er in beide blikjes een gatje in de boeien. Daar kan het touw krekt terug hinnen. Vliegertouw. Dat is tin, sterk en heel lang. Aan de binnenkant van de blikjes knopen er het touw goed vast. Nou, Shannon wat werkt. Op naar Marieke. Hoi Pier. Wat haast er? Een mobieltje. Een mobieltje? Wat een nuweren. Ja, het is een heel ouderwetse. Een van de allereerste. Hoe komst er aan? Ja, zoals krijgt als hele ouderwetse ouders haast krijgt als ik. Ik mocht net een moderne ha. Nou, zo, hier. Pak eens aan. Hé, dit is gewoon een leeg blikje. Ja. Nou, hoop maar beet. En ren achteruit. Zo 4 als kist. Nog verder? Ja, ont de touw straks dit. Oké. Zet het blikje maar rond hier. Dan bel ik die. Wat is die nummer? Nummer? Ja, is toch een nummer of net? Een Jochen.
Johan? Vreemd nummer? Nou goed, daar komt het. Marieke? Marieke, juist mij? Ja, hé, dit werkt goed, sis. Hallo, Pier. Kist u mij ook verstaan? Ja. Correct echt. Leuk is dit. Kom hier eens. Geinig. Maar we staan nog te dicht bij elkaar. Als de koor schenk is, kist ik wel gewoon met elkaar praten. Oh, wist wat? Ik dacht er nog lange touwen. Van jem huis naar uw huis. Dan hebben we echt een telefoonverbinding. Kom mee. In het hok knoopt Pier een hele rolle vliegertouw vast tussen de beide blikjes. Zo, lang nog. Ho, dit is wel 80 meter, jong. Oh. Hey, en nou? Nou neem zo dat blikje mee. Ga maar bij jem in de tuin staan. Ik blijf hier bij u in de tuin. Maar de hagen dan? Het touw dorst ik gewoon terug in. Als kleer bist, als net via de kist, dan jouws maar een squad aan het touw, oké? Oké. Oké. Hier, Marieke van Pier. Over. Ja, hier Pier van Marieke. Het werkt. Ik versta u luid en duidelijk. Als Pier zijn eer hielendal in het blikje stekt, dan kan Marieke goed verstaan. En aan de andere kant hield van Marieke hetzelfde. De band had de grootste willen. Ze stekken hele verhaal na. Om het blikje Pier haast uit de hand vlucht. Hey, wat was nou? Waarom squadden zo hut aan het touw? Ik? Ik die niet. Dat is gewoon zelfs. Man, ik voel haast om. Ik squadde net. Bist gek? Ik jij ook wat. Een klap. Oké. Even Sjen. Misschien is er wat in de tuin. Ik lees die even deel. Heid. Verdorie. Oh, mijn hele broek stikken. Mijn knibbel. Blinder. Alle aaien om barrels. Dat ik nog. Heid. Wat is er? Bist vol? Ja. En steen dan net zo onnozel te sjen om kool. Wat had dit nou weer te betjitten? Wat? Dit touw hier oer de tuin. Bliksem, ze jongen, mast nou de sjen wat stienast. Had hij het hem zeer in? Zeer dien? Jongen, de knibbel kan mij wel stikken wezen. En de broek. Jongens, het is in je squor en al je modder. En ik krijg de aaien uit het hinnenhok hellen. Er is hartstikke niet meer heel. Wat binnen er nou even fratsen? Wat in de bad? Is gewoon een van. Val. Je hebt mij stroffelen lid na apenkoppen dat je hem binnen. Jongens, ik ken het eerst met steenleuk. Maar wij dokter bel je. Ja, het lijkt net goed, nee. Sorry, boorman. Maar we dienen net mijn zin. Nee, dat was er ook nog bij komen. Wat zei het op hier? Dokter bel je? Ja, misschien is de knibbel wel stikken. Ik zou dokter wel bel je kennen, maar ik ha geen mobieltje. Ik ken je wel wat dwaan. Hel je met maar op. Die kan mij wel Rijn helpen, misschien. Ik denk net dat er stikken is. Tja, ik kan hem nog wel bewegen. Tja, Dat je hem weer eens wat weten. als wij een mobieltje gaan hier, Nee, wat dan? dan wie dit net gebeurt. Nou hoi! Ja. Dit. Redens. De redens. Rieden op de redens. Het ijs is lekker glad. Ik moet er nog wat leren. Heel het ken ik nog net. Ja. Roets, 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 rieden op een rijdens. Roets, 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 het ijs is lekker glad. Roets, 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 ik mag het nog wel leren. Roets, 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 heel het ken ik nog net. Rieden is lekker glad. Heel het ken ik nog net. Rieden
Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.